Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we alle weken beelden zien laten van het jerdere programma Van Gewest tot Gewest, dat voor de nationale televisie weer. De man die de reportages van Friesland maakt, want hij wie in het dienst van 1968 tot 2002, dat is Johan van der Zee bij Van Gewest tot Gewest. Hij weet amper meer hoeveel programma's dat het de maken had, maar wij letten de meesten van die programma's aan hem zien. We gaan eerst maar los met het programma. Ik zal even wat zeggen. Hij is de vakman. We beginnen met het tekenen van de vrachtbrieven. Dus als alle schippers even bij mij willen komen op afroep. Dan kan hij zijn vrachtbrief aftekenen. En ik wou eerst de twee gezusters hebben. Ja. Als je nou even hier tekenen wilt. Ja. Eerst wel zelf op. Even trollen, hè? Eerst kijken hoor. 162, ja dat klopt. Korrel 734. Dat is niet mis. Korrel 734. Die hou ik. Die neem je mee. Daar komt de bovenste van terug, hier naartoe. En de onderste die blijft in Sassenheim. De schipper van de Nestor. Hier is die. Wel een sensatie hoor. Ja. En toen had je natuurlijk, je had natuurlijk de vaste matador, hè. Dat waren er tussen de 20 en 40. Dat waren de echte vaste strontmannen. En nou, die waren voor geen kleintje vervaard. Maar dat was toen enkel zeilen. Sleepboten waren er niet. De mannen die moesten zien dat ze in zee kwamen. Toen had je eerst nog eb en vloed voordat de afsluitdijk erin lag. Dus met de eb konden ze niet weg, want dan kwamen ze op de dijk terecht. En als ze dan de vloed hadden en het kon even, dan was deze jongen het eerste buiten. Die was het eerste in Holland. Ja, en dan volgden ze broer Pier en de boertjes, die konden er ook wat van. En twee de grote uitstaveren met die mooie grote Drie klippers. de grote, hè? Waren. Drie. Zeg, meneer Visserman, u was meestal eerst, hè? Hoe kwam dat? Nou, dat hij zo brutaal was. Ik wil maar zeggen, mijn vader die heeft vroeger altijd op de palingsschepen gevaren. Hè? En dat waren schepen, nou ja, echte zeeschepen. Hè? En toen kreeg hij later een tjalkje van een 80 ton. Hè? Toen meende hij ook dat hij op zijn paling, dat is hij wel gewaar geworden. Dus ik wil maar zeggen, dat zat erin. Hè? Zijn vrouwtje lag wel eens door de roef heen te slingeren hoor. Zo mooi ging het er voorlangs met glaaienschip. Dus dan weet je wel hoe het er voorlangs we ging. hebben onze tijd niet verleden. Nee. Hebben we wel. En als u dit nou zo ziet, hè, is het dan surrogaat? Of, Nou ja, kijk, het is een herinnering, hè. Is het zo? Dit is een herinnering van de oude mistvaart. Wat lijkt het erop? Nou meneer, Nou, alle begin is moeilijk. Hè? Dit is de eerste keer. Een andere keer zou je wel betere schepen erbij vinden en meer liefhebbers. Want als dit nou goed uitpakt, dan krijg je jaloezie en concurrentie. Dan komen er een ander jaar er meer meedoen. En Want dat... er zijn er nog wel goede schepen, nog beter als die hier liggen. Ik wil die schepen niet afkomen. Maar er zijn nog wel goede tjalken in de zuivaart. En die komen een ander jaar heus wel hoor. En jaloezie en concurrentie hoort Ja, erbij? natuurlijk, dat hoort erbij in het schippersvak. Ja. Mekaar de loef afwijten. Jee, maar man, ik heb wel 3 nachten niet in mijn nest geweest om een maat te besodemieteren. Wat wou je nou? Hebben u samen wel eens in elkaars vaarwater gezeten? Nooit. Nee. Hij is wel concurrent van me geweest, ik doordat die mensen vooruit wouden. Toen had hij zijn motorschip, was hij de eerste die een losinrichting op zijn schip had. En door die losinrichting werd hij een concurrent van ons. Hij is nog steeds vriend van me, omdat hij eerlijk was. Eerlijke concurrentie is toch mooi? Als dat niet meer in de wereld is, dan is het waard niks. Zodoende hadden wij in die slappe tijd wij altijd werk gehad. Doordat wij alleen de losserij hadden. Ze gaan aan boord geloof ik, hè? Het gaat nu beginnen.
Ja. Waar moeten ze nou op passen? Kunt u dat nog snel zeggen? Wat moeten ze nou doen om het zo snel mogelijk te Nou, zeggen? maar nee, ze hebben het zaterdag er maar bij te halen, ze vliegen zo de haven uit. Dat ken je mooier. Het is nog net bezaad, zeker, Nou, zie je? het is nog, hij is nog krap genoeg. Ja, het is krap genoeg. Ja. Het is krap genoeg als ik naar die rook kijk. Nou ja, dan even het landje, net als vroeger, hè? Zou u mee willen? Nee, had ik geen idee meer. U? Oh, gerust. Ja? Gerust. Ik heb geen tijd en gelegenheid, anders dan sprong ik er zo op. Als de schip zenuwachtig weet, dan zeg ik, ga maar in de roef leggen, joh. Ik zal het alleen wel doen. Als je op een schip bent, dan moet Want je, daar staat een dan meneer moet die je zo zegt... lenig werden als laken. Je Ik heb moet met nog- zo'n zaadschuitje gevaren, meneer, 13 ton, maar er staat een meneer geen zee te hoog en geen wind te erg. Maar zo is het nog, hoor. En toen was ik blij voor het water en nu ben ik er bang van. Ik zou het eigenlijk erg fijn vinden als met behulp van deze strontrace en die visserijdagen van volgende week weer een stukje beroepsvaart onder zeil zou kunnen ontstaan. Waarom? Omdat we de wind voor niks hebben en de gasolie erg duur is. U vindt dat er meer gebruik van het zeil gemaakt moet worden? Eigenlijk vind ik dat het zeil alleen gebruikt moet worden en de motor niets anders is dan een hulpmotor die gebruikt wordt als verlengstuk van wat vroeger de vaarboom en de jaaglijn was. Maar is dat haalbaar? De wind waait toch? Maar er spelen natuurlijk op het ogenblik een heleboel economische factoren mee. Er zijn natuurlijk economische factoren, maar die waren er vroeger ook. Ik denk dat als deze maatschappij of deze wereld weer een beetje daarop zou kunnen inspelen, dat het dan best zou kunnen gaan. Ik besef goed dat het niet van de ene dag op de andere kan, dat we het heel voorzichtig misschien naar die kant zouden moeten ombuigen. Het is niet alleen een folkloristisch gebeuren. Nee, voor mij bepaald niet. Ik zou zeggen, in de overgang van de echte zeilvaart naar de motorvaart is de mens de zwakke schakel geweest. Hij heeft de verleiding niet kunnen weerstaan om, als er een hulpmotor aan boord van een zeilschip was, toch te gaan stomen, alleen maar te gaan stomen en niet meer op de zeilen te varen. En daar was die hulpmotor ongeschikt voor, want om alleen te stomen is een hulpmotor te zwak. En nou ja, uit die situatie is dus de steeds grotere aantallen pk's ontstaan van de motor. En hij heeft in een stuk grote ondankbaarheid het zeil eigenlijk vergeten, waarmee we 40.000 jaar alle culturen van alle transport hebben voorzien. De strontrace, dat had altijd een bekoring gehad. Hè? Ja. Dit weer de allereerste strontrace. En daar ben ik toch rijd op attendeerd, denk ik. En daar ben we heen in. Ja. En de steen aan de kant van het zool. Ja. En toen gingen ze voort. En ik denk, ja, maar we zijn er net bij. Nou, toen hebben we mij Hilke Speerstra weer act die we hier bij Schuttevaart doen. En er zijn mensen met uit de kranten. En toen hebben we nog een skip charteren kunnen om er achterom. Die skipper die woont heel soort geld hebben, dat hebben we echt voor elkaar gekregen. En daardoor konden we echt wat varende beelden van
de Ab van Starum, wie een van de skippen die mij die. Dus dat weer de eerste strandreis, maar heel naar mij west hebben we pas 10 jaar later. Ja, dat hebben we ooit nog eens een keer de beelden van Sjellitten. Het is van een stukje amateurisme, dat rijdt ik duidelijk zien. Zeg maar, is het haast profvolwaardig geworden, zit ik dan, met track en trace, ik kan alles nijzen op een computer enzovoort. Maar het had zijn charme altijd gewoon. Ja. Want de grote wijsheid van Rijt in die reportages krijgen we hier, de wien is vergezen. Ja, prachtig. Ja, rijden we eigenlijk dat alles werd op zeil gaan, maar dat krijgt er net wel. Nee. Goed. We blijven op zee. 4 jaar later, in 1978, is het de betonningsdienst van Skilge. Dat is een imposant apparaat. En dat liet je met een hele mooie wijze zien. 1978 van geweest dat geweest. Boeien op zee. Ze zijn voor de zeeman de aanduiding van zijn vaarweg, de waarschuwing ook voor gevaren. In de eerste weken van april zijn in een groot deel van de Noordzee de bestaande boeien vervangen door andere. Dat gaat dan om gevaartes van bijna 6000 kilo. Dat gebeurde onder andere vanaf Terschelling, door de dienst loodswezen, betonning, bebakening en verlichting, een afdeling van de Koninklijke Marine. Er is namelijk een nieuw internationaal systeem ingevoerd. Nou, het is zo dat het is een lang gekoesterde wens van de zeeman om eigenlijk wat meer uniformiteit in die betonning te hebben. En dan wel over de hele wereld. Het was vroeger zo dat je in een bepaald gedeelte van het land zelfs nog verschillende betonningssystemen had liggen, wat natuurlijk voor die zeeman ontzettend verwarrend werkte. Men heeft getracht het nu wat eenvoudiger te brengen. Het principe was zo eenvoudig mogelijk, voor iedereen duidelijk te begrijpen, niet voor tweeërlei uitleg vatbaar. En men dacht dat men met dit systeem wel bereikt had. Overigens, de praktijk zal het uit moeten wijzen of het wel zo is. Men hoort nu alweer wat opmerkingen van we hadden toch beter dit en we hadden toch beter dat. Ik dacht dat het een goede start was om hiermee te beginnen. En dan maar eens te kijken wat je dan internationaal daar nog aan zou moeten doen. Het is zo dat het is geen wereldsysteem. Amerika die behoudt zijn eigen systeem. Die wil dit systeem niet. Die zegt mijn systeem is goed. En ik heb er geen behoefte aan om een ander systeem toe te passen. We zijn begonnen met 13 landen. Dat zijn dan de landen van Noordwest-Europa. Men probeert de Middellandse Zeelanden erbij te krijgen en dat zal wel lukken. En dan wil men de kant op van Japan en Zuidoost-Azië om die ook zover te krijgen dat die ook dit systeem willen volgen. Kustwachtbrandaris, betonningsvaartuig Terschelling, over. Terschelling, goedemiddag, brengen maar. Ja, brandaris, goedemiddag Jurjens. Volgende, we hebben verwisseld de Zuiderstortemelk voor een Zuid-kardinale lichtboei. Zuid-kardinaal. Nogmaals, vliestroomschuitengat verwisseld voor West-kardinale lichtboei en Zuiderstortemelk verwisseld voor een Zuid-kardinale lichtboei. En wij komen naar de haven om te lossen en te laden, over. Het nieuwe systeem, dat systeem A of IALA-systeem wordt genoemd, is dus eenvoudiger en niet meer voor tweeërlei uitleg vatbaar. Dat was bij het vorige, het zogenaamde Genève-systeem, wel het geval. Maar voor de leek blijft het nieuwe systeem trouwens nog wel ingewikkeld. Er zijn laterale boeien,
boeien die vaarwegen aangeven, waar je dus langs moet varen. En er zijn kardinale boeien, die een gevaar aangeven, waar je omheen moet varen. We staan nu voor de nieuwe kleuren. Deze rode, waar is die voor? De rode kleur die is dus gehandhaafd en die is hetzelfde, die wordt voor hetzelfde doel gebruikt als in het Genève-systeem. Dat is aan de linker of aan de bakboordzijde van een vaarwater. Het typische wat bij de rode kleur hoort is altijd het stompe dagmerk wat men hierboven ziet. Dat is een stom dagmerk en een evennummering. Je ziet daar verderop dat witte dan nog boven, dat is de radarreflector. Die dient dus voor schepen met radar om de boei beter te kunnen zien. Gaan we even verder. Hier krijgen we dus de groene kleur die nu ingevoerd is en de zwarte vervangt. En dat is de stuurboordzijde van het vaarwater. En deze beide behoren dus tot het laterale systeem. Deze heeft bij de groene kleur hoort een spits dagmerk en een oneven nummering. Weer verder. Dit is dan een geel-zwarte, dat wil zeggen een gele boei met een zwarte band. En die behoort dus tot dat kardinale systeem, dus tot de gevarenmarkering. En dat is ook duidelijk zichtbaar, want er staat de naam Caleu op. En het is dus een boei voor de markering van een wrak. Deze laatste, een rood-witte. Dat is ook eigenlijk weer een combinatieboei. Vroeger had men verkenningstonnen, zowel in een rood-wit als zwart-witte combinatie. En men had met vaarwaterboeien. Als een vaarwater erg breed was, dan wilden we daar binnenin nog wel een betonning hebben, zo ongeveer in de midden. En dan deed men dat ook met rood-wit of zwart-wit. Die verkenners en die met vaarwaterboeien zijn nu gecombineerd tot een nieuw systeem, een nieuwe naam eigenlijk. En dat is de veilig vaarwaterbetonning. Men kan deze boeien aan beide kanten veilig passeren. Men kan dit al natuurlijk lezen, men kan het ten eerste zien op de zeekaarten, maar daar zijn genoeg beschrijvingen en boeken over te koop waarin dit dus duidelijk uit de doeken gedaan wordt. Welke modellen men heeft en welke kleuren men heeft en hoe men ze in een vaarwater beoordelen moet. Ook de watersporter die op de Waddenzee komt bijvoorbeeld kan straks weten waar hij aan toe is. Oh ja, voor de watersporters zeer zeker. Die hebben prachtige mooie kaarten, uitgegeven door Ridegrafie en door de ANWB. En er zijn ook genoeg publicaties die een beschrijving geven van de systemen. En het is natuurlijk zo, als je op gebieden als de Waddenzee komt, of je komt met een jacht in de zee gaat en je gaat naar buiten toe, dat je toch wel iets zeer zeker van de betonning moet weten. Trouwens, dat geldt voor iedereen die met een schip vaart en de haven uitkomt. Die moet op de hoogte zijn van het betonningstelsel. We zijn net VLSG gepasseerd. Wat kan een zeeman daar nu uit aflezen? Uit de vorm, uit de kleur, uit die zandlopen daarbovenop? Nou, het is zo, die VLSG, dat was een lichtboei uit het kardinale systeem met een west-topteken. Dat west-topteken dat ziet er als volgt uit. Dat zijn twee zwarte kegels met de punten naar elkaar toe. Als een zeeman dat dagmerk ziet, dat topteken, dan denkt hij dus, hé, dat is een boei die ligt bewesten een bepaald gevaar. Die moet ik aan de westkant passeren wanneer ik in een hoofdvaarwater vaar, in dit geval. In dit geval dus vliestroom schuitengat, VLSG. Dus varen in de vliestroom moet ik die boei bewesten passeren, wil ik het gevaar wat hij aanduidt, of de scheiding in dit geval die hij aanduidt, goed vrij varen. En dan zien we het wel weer. Ik denk dat het morgen niks wordt. Want wij zijn natuurlijk nog niet in die TX-route ook klaar. We zijn nog niet aangepast aan jullie. Maar er is hier verder niks te zoeken, joh. Er is hier verder niks te zoeken. Hoe is het daarover? Ja, Harry, goedemorgen. Nou, het is hier hetzelfde, joh. Dat wij zullen proberen om in de mond van Thomas Smitgat de verkenner, de wrakboei A, zeg maar, te verwisselen. Maar ik ben bang dat dat ook niks wordt als ik dit zo hoor. Het woei hard. Het betonningsvaartuig van Den Helder had via de radio laten weten dat ze ermee stopte. Maar de Terschelling wilde toch proberen een wrakboei te verwisselen. Met succes. Kijk eens
zak erbij. Mooi zo, even doorrijden daar doen. Ready? Eerst maar even sjorren, hou mijn kop wel even op zee. Nou, eerste stappen maar al als rij. Denk om jezelf. Hierbij weet je hoe dit hebben. Daar gaat hij. Mooi, klasse. Hou vast joh, want er valt even de wc's hoor. Zullen we eerst even op een zee om mijn zaak vast te zetten? Bakboord over. Bakboord over. Denk om jezelf heen. De sleeboot Holland voor Mooi Del. Die konden we nog direct even maken. Die weer doen nog op schilder. Ja. We hadden letterlijk een reportage maken, doet er de keepstier. Ja, precies. Ja. Maar goed, het stwarmen bij de betonning. Ja. Het weer heel spannend. Ja. Om bij die man daar... En wat mij vernuwd is, er staat een man op zijn betonnen oer, zonder zwemvest, zonder lina. Ja. Dan denk ik van, dat zou ik nou niet meer kennen. Dat zou ik niet meer maaien, maar nee, dat kon al die skilgers die erop zitten. Ja. En die baas, die Wallenburg. Meneer van Wallenburg. Ja. Hier die hem nog verklaard voor deze reportage, want hij is zo netjes. Nou ja, dat is wel een netjes man. Dat is de baas van de brandaris. Hele aardige, keurige meneer van Schilgen. En die hier echt net maar op zee of zo. Hij kwam van de marine. Ja. Nee, maar ik bedoel, die en meestal dat vaker, dan komt de televisie en dan netjes zeker. Netjes verklaaien. Dat we heel, vooral in het begin, dan hingen meestal de pronk gewoon en het huis op, helemaal schoonmaken. Ja. En dat is gelukkig oer. Gelukkig, goed. De betonningsdienst van Schilgen, dat als een reportage die in 1978 maken was, maar waar vol meer reportages uit van gewest tot gewest bewaren die in Friesland maken binnen terug Johan van der Zee of Oren. Je zult er takken weer meer van in gewest Friesland.